dames en heren kijkers en luisteraars van Culturo TV Internationaal. Ook al speelt Nacho vandaag en is Suriname natuurlijk in de ban, vol verwachting van wat er gebeuren zal, wat onze jongens zullen doen. Vanavond gebeuren er andere dingen. Er zijn Surinamers, mannen en vrouwen, die hun schouders zetten onder werkzaamheden in Suriname. Die Suriname een mooier gezicht moeten geven, die werkzaamheden. Ik sta hier tegenover een van deze hardwerkende mannen. U ziet hier, daar gaan we het over hebben. Maar hier naast mij heb ik de voorman van de werkzaamheden, heb ik me laten vertellen, meneer Lecton. Maar ik ga het me corrigeren als het... Meneer Lecton, goedendag. Goeiedag. Ja, ik zei voorman. Ben ik goed? Wel, ik ben aangesteld als hoofdcoördinator van al die 10 districten. Maar ik zet me in voor alles wat Ouro betreft. En dan hoor ik mensen soms zeggen, Stranaman die, Stranaman dat die. Complimenten. Alle 10 districten. En daarbovenop zet je zich ook nog in voor alles wat... Ja, waar ik me in kan zetten. Dat is één ministerie, hemzak, broekzak. Oké, dat is een nieuwe. Kijkers, is 1 ministerie, hemzak, broekzak. Meneer Lecton, dit gebouw. Ik heb net aangegeven dat het een historisch gebouw is. Wat u aan het slopen bent. Bent u het aan het slopen of bent u het gereed aan het maken voor herstel? Nou, de opdracht is van meneer Van Ouro om het dak weg te halen. En van het kabinet mag ik een begroting maken om het weer te herstellen. Het dak te herstellen. Zijn oude gloria. Mooi. En over welke... Kunnen we misschien onder die boom gaan? Want het begint hier te spetteren. Ja, maar dan moet ik... meneer Lecton zegt dat ik zei dat ik Surinamer ben. Ik moet me aanpassen. En dan moet ik mijn truitje weghalen. Nee, en ik ga naar de president. Ze gaat me niet ontvangen. Ik moet een pet dragen. Oké. Ik zal dit advies volgen. Meneer Lecton, hoe heet het gebouw waar u bezig bent? Volksmond heet die Devil. Devil? Ja, dit is een gevangenis voor die militairen geweest. En ik heb ook zo'n affiniteit mee, want toen ik in het leger zat, heb ik 32 dagen hier mogen slepen. U was een stoute militair? Ja, natuurlijk. Als je in dienst zit en je gaat de gevangenis in, ben je een supermilitair. Wauw. En u heeft hier, ik heb begrepen dat sommige mensen zeggen, liever 2 jaar Santo Boma dan 2 weken Devil. En u heeft er 31 dagen. 32 dagen. Maar dat kan ik niet bevestigen, omdat ik nooit bij de gevangenis in ben gegaan. Dus ik weet niet hoe het zit op Santa Boma, maar hier heb ik wel meegemaakt. Ik heb 30 dagen toen gehad van kolonel Elstak. En toen we 30 dagen om waren, toen had je kapitein Van Exel hier, MP-commandant. En hij heeft me nog 2 dagen gegeven om nooit meer hier te komen. Dat is gelukt. Oh, wat erg. En het is gelukt, u bent er nooit meer geweest? Nooit meer. Ik ben nog een actie, want u bent nog een makrietje, zodat dat is. Het is niet makkelijk. Ik hoor het aan de tenor in uw stem. Ja. Maar de eer is aan u dus om Devil in ere te herstellen. Precies. Mijn persoon en Ouro. En de minister die staat erachter. Ja. En de directeur van Openbaar Groenhoop. Oké. En wat het ook is, het mooie van is, de minister van Ouro, heeft mij als focal point geplaatst. Want hij heeft met zijn collega-ministers gesproken om al die technische diensten van die andere ministeries bij elkaar te halen, zodat we werk in eigen beheer kunnen doen in stad en district. Wat betreft staatsgebouwen, wegen, noem maar. Oh, wow. En dit neem ik als pilot met die heren. Ik heb die heren uitgenodigd een beetje teleurstellend, omdat weinig ministerie op zijn komende dagen, moet ook eerlijk zijn. Ja, maar... Dat had ik niet verwacht, omdat dit heel mooi is. Ja. Toch? Om als pilot te gebruiken. Ja. Zeker. Devil, historisch gebouw. Want hij staat er al vanaf de slaventijd. Hè? Precies. Ja. Hij was ooit een silo, heb ik begrepen, waar ze eten, voer, dingen opsloegen. Daar heb ik geen kennis van. Okay. En daarom ga ik ben goed op historicus Caprino. Okay. En ik ga met haar kortsluiten om meer te weten, want ik wil ook een klein plakkaatje hebben. Want we zijn hier bezig en alle toeristen die hier langskomen, die vragen wat over het gebouw. Dus ik vind dat we moeten goed gaan onderzoeken. Ik weet dat mevrouw Caprino een heel toffe historicus is. En ik heb contact met haar. Okay. Dat is ons uitleg. Ik heb ook informatie van het dak dat we gaan vervangen. Het moet groen of rood zijn. Dat is een monumentaal gebouw. Eigenlijk valt dit onder de PURP. En de PURP zou wat aan moeten doen. Maar
dat irriteert mij en de minister van Ouro, dat de president en de vicepresident die dagelijks lang gaan. Alles hier ziet er picobellen uit en dat je gebouw dat het dak ingezakt is niet zo fijn. Nationalist, puur sang. Natuurlijk. Mooi Tori, complimenten. Ja, zo ben ik ook als u. Maar geweldig, geweldig. Geen slecht woord over meneer Lecton, anders heb je met mij te doen. U staat hier niet alleen, hè? U staat hier, de directeur... Ja, de directeur van OWI die staat ook hier. Die is ook komen arresteren, mevrouw Graciela Josefzoon. Ja. Ja, dus we zijn allemaal op Zullen we het dit veld. erbij roepen? Graag, Ja. graag. Mevrouw Graciela Josefzoon, kijkers, ze haat me. Ze zeggen, ik ben niet gekleed om op televisie te komen, maar ik heb er overtuigd dat het niet gaat alleen maar om de representatie, maar om waar het hart ligt. En bij haar ligt het hart op de juiste plek. Mevrouw Josefzoon, hoe is het met u? Gaat. Bent u blij met dit project? Ja, natuurlijk, want het vormde gevaar. Die zinkplaten vormden gevaar. Ja. En vordert het een beetje naar uw mening? Jawel. En het ziet er al mooi uit. Ja. Alleen wachten we op het PURP-project, zodat het hersteld of zeg maar gerenoveerd wordt. Gerenoveerd wordt. Mevrouw Josefzoon, u heeft echt een hart voor de zaak, want u staat in de regen. En dat zie je in Suriname niet zo vaak, dus mijn complimenten daarvoor. Binnen hoeveel tijd denkt u dat dit project afgerond zal zijn? Ik kijk naar meneer Lecton. Meneer Lecton. Ze zijn wel heel snel hoor, want ze zijn vanmorgen gestart en ik zie dat ze al bijna klaar zijn. Dus ik geef ze tot het weekend. Wat? Dan denk ik dat ze helemaal klaar zijn. Nee, maar schoonmaak. Ze gaan binnen. Binnen gaan ze sowieso schoonmaken en dat gaat sowieso een beetje tijd nemen. Oké. Meneer Lecton, 4 dagen weekend klaar. Jullie houden van druk op mensen, vooral als jullie het werk Ik niet doen. ik ben het niet. Uw directeur. Nee, maar uw directeur heeft dat gezegd. Wat het is, ik heb een begroting gemaakt. Ik moet dat nog indienen door het kabinet. 3 mensen natuurlijk, 3 aannemers die materialen aan gaan leveren. En dan gaan we beginnen. Maar vandaag hopen we, de regen, als de weerscode goed gezind is, dat we hier het dak af hebben. Eraf hebben. Wauw, geweldig. En dan komt de begroting, krijgt het kabinet morgen, waar zij gaan voor zorgen. En dan gaan we het repareren. Ja. Ik heb geen helm aan en de directeur is hier en ze lachten al niet met me. Maar ik zou geen kans krijgen om binnen te kijken. Nou. Ja hoor. Oh, nu? We zijn net geweest, dus ik denk dat u... Oh, wauw. Oh, dat is leuk. Oh, wauw. Deze kans laten we niet aan ons voorbij gaan. Cameraman, zullen we naar binnen gaan? Directeur, gaat u mee? Jawel. Oké, dan gaan we naar binnen. Kijkers, we gaan dus naar binnen in Devil met meneer Lecton en mevrouw Josefzoon. Om te kijken hoe het er van binnen uitziet. Mijn cameraman, je ziet het, meneer Lecton heeft het al gezegd. Heel dom van je. Je bent in Suriname, je moet een pet bij je hebben. Nou, dat advies zal ik... ik hoor... Oh, dat waren mijn woorden, sorry. Oké. Hij zei niet dat het dom is, maar hij zei dat het onverstandig is. Om zonder een pet rond te lopen. Dat zei hij in ieder geval. We begeven ons dus richting de ingang van Devil. De ingang van Devil. Raadpanel samen met mevrouw Josefzoon, de directeur. En meneer Lecton, de uitvoerder. Ik zie spijkers, past u op? Wauw. Ik hoorde meneer Lecton wat zeggen. Hoe oud is het gebouw, zegt u? Ja. Hier was het patenttoilet. En daar ook. En in mei tijd hadden we 25 man. En we kregen 5 minuten baden, eten, zelf. Zo tof was het, ja. Dus bijna onnodig was het. Kunnen we even... directeur, kan ik even naar binnen, meneer Lecton? Kijkers. Dit is de ruimte. Dus hier mochten we zitten en eten. Hier mochten we zitten en eten, ja. Hier mocht men dus zitten en eten. Kijk, ik zie een oud schilderij, meneer Lecton, aan de muur. Dat heb ik niet meegemaakt in mijn tijd. Nee, hè? Nee, maar is een mooie vrouw. Is een hele mooie vrouw. Ja, mooie vrouw. Maar ze is wit. Nee, Kijk naar haar haar en naar de neus en de mond. maar ze is toch zwart gekleurd.
Ja, nee, maar goed. Waarschijnlijk heeft ze dat haar gerelaxed. Oké, dat kan. Dit is dus waar men moest komen Ja, eten. uitluchten, ja, eten. Jeetje, God om Jezus. Hier had je bad en toilet. En hiernaast, bad en toilet. Ik heb zo meteen nog een vraag voor de directeur. En hier een boel toiletpotten hoor. Er waren een heleboel toiletpotten? Niet een heleboel toiletpotten. Hier waar ik sta. Hier waren onze spullen allemaal. Oh, hier waren de spullen. Dit zijn oude kasten waar de spullen. Camera, kunt u even de kasten in beeld brengen? Hier waren kasten waar de spullen van de vastgezette militairen mochten blijven, zegt meneer Lector. Ja, hier wordt het tekst nog. Oh ja, er is een tekst hier. Het bloed van Jezus maakt ons rein en was ons witter dan sneeuw. Nou, dat wonder wil ik meemaken. En dan gaan we daarnaast weer. Ja, 2 toiletpotten hier en een badkamer. Oh, hier waren er, zegt meneer Lector, 2 toiletpotten. 2 toiletpotten en een badkamer. En daar moest het mee doen in Devil. En dit is altijd open geweest? Ja, dit is om te luchten. Om te luchten. Oké. Hier binnen. En hier binnen, dus steken we over naar de overkant. Ja, dank u wel. Dit is mijn celgeroep. Wauw. Nee, goed zo. Hier een paar dagen. En daarna moest ik voor je. En die deuren hebben slechts 1 kleine gat. Ja. My God. We hadden bedden. We hadden bedden toen en dan konden we die bedden schuin zetten. We kregen de kaderossie toen dat je dat ging halen. En dan heb je een zekere kapitein Sloot heeft het ontdekt een keertje. Toen zei die bedden weggegaan, sliepen op matrassen hier in je onderbroek. Oh my God. Ik kan me nog heugen. Sigaret was zo schaars. En een celmaat gooide een halve sigaret voor me hier naartoe. Ik heb al vergifnis gevraagd en het viel hier. En ik heb bijna 10 bijbelbladen een koker van gemaakt. Een streep sigaret en hij was hier. En navigeerde nog een beetje naar links, nog een beetje. Het heeft een tijdje geduurd. En het was net een peuker in Chisaman. Ik heb het toch heerlijk gerookt. Oh, wauw. Meneer Lector, camera, mag ik deze sleutels even zien? De scharnieren, de sleutels. Hier werd de deur achter je dichtgegooid en gesloten. Er zijn een paar tekeningen aan de muur die ik niet in beeld ga brengen, zo snel. Kijkers, ik kan me voorstellen dat u dat wel wilt, maar dat gaan we dus niet doen. We zien wel een militair met een Duitse helm. We hebben altijd kleurtekenaars in het leger gehad. Altijd kleurtekenaars in het leger. Kleurtekenaars gehad. Oké. Ik kwam er nog heugen. We hadden nog bedden. En ik kwam naar boven en ik keek uit zo'n plaat had je nog. Ik keek naar buiten, want daar had je toen CBB, grote vaccinegebouw. Oh, dat was die. En ik was zo jaloers op een tengerige hond die gewoon vrij rond mag slopen aan die straf. Mooi, Dus ik dat heb is zo een mooi. andere affiniteit met Devil. Ja. Wat was dit? Wat was deze ruimte? Dit is een cel. Oh, ook een cel geweest. Oh, met Een de, gemeenschappelijke cel. oh, met bad en... Ja, niet waar. ja. Cameraman? Ja. Hier prop met 25 man. 25 man. En we kregen 5 minuten baden, eten, zelf. 25 man. Dit is onmenselijk. Maar aan de job. Dank u wel. Dat u- Maar dat maakt je bikkel, hè. Dat leger moet je bikkel zijn. U straalt het uit, die hardheid. En het is niet mijn eerste straf geweest. Ik heb tal van straffen gehad. En dan had de heer, Hipsi Blaka Boy, Liefeld. En allerleest heeft dat straffen, allemaal dat straffen ook toe. Hey. En een dagje ging ik de cel, ik heb een straffen voor een wegwaai. Een dagje ging ik in het cel, dat was in het kamp. En ik zei, ai boy. Voor het eerst ben ik wat was straf voor dat Liefeld niet. Hoorde ik hem in die andere cel. Natuurlijk, dat is in de midjan. Die mooie moment. Meneer Lector, het valt me op dat als het regende, dan werd je nat hier. Nee,
die had een dak. We hebben het dak eraf gehaald. Oh, gelukkig, gelukkig. Dus ik Kijk had eens, dat, er was een dak. Ja, oké, gelukkig. Ook houtluizen, maar ik heb gelukkig ook een opleiding van houtluizen gevolgd. Oh, Bij mooi. Rent een kiel toen, nu die kielen, dus ik ga hem ook op behandelen tegen houtluizen. Oh, mooi, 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 mooi. Ik heb een vraagje, misschien moet ik het aan de directeur stellen. Als het klaar is, na afloop, als we uitgenodigd kunnen worden, komt de pers erbij als het klaar is? Directeur? Ik denk, wat zijn die op sensatiebullets eigenlijk? Dit moet gewoon gerepareerd worden. En we hebben ook een voorlichtingsdienst die dit alles doet. Ik heb ze uitgenodigd, maar ik weet niet waarom ze hier niet zijn vandaag. En dus eigenlijk werken dit is een primeur voor jullie, want je ziet geen enkele andere pers. Dat is waar. Die op sensatiebullets zijn, naar Rokomus toe. Ja, dank u wel, meneer Lecton. U weet van Wanten, u weet waar u over praat. Directeur, aan u deze vraag. Meneer Lecton, u ook hoor. Hoeveel vrouwen werden hier in Deffel opgesloten? Toen had je geen vrouw in het leger, alleen maar ze had vrouw als administratief verkrachter. Toen had je nog geen vrouw. Oh, Ik praat over 76. Ik ben de tweede lichting geweest toen de Jantjes weg zijn gegaan. Dat was van Bravo Company. Toen had je Koninklijke Krijgsmacht en dan is het veranderd naar SKM, Surinaamse Krijgsmacht. En je had een paar vrouwen in de administratie, maar niet in actieve dienst. Ik zei een paar vrouwen hier zouden zijn. 76, dan was ik nog niet eens geboren. Ik ben van 82. Ja. Maar u heeft het gebouw gezien, u bent heel moedig, u bent ook meegelopen hier. Zou dit een plaats zijn waarvan de directeur Jozefzoon zou zeggen, ja, sluit die stoute vrouwen maar op Nee, absoluut niet. Vrouwen dienen met liefde behandeld te worden. Alsjeblieft. Nee. Alsjeblieft. Nee, ik ook niet. Nee. Meneer Lecton, u? Kijk, als je in het leger zit, met wat ik zei, als je de gevangenis niet ingaat, ben je geen toffe militair. Dus die vrouw ook? Ja. We moeten toch ons voorbereiden op oorlogen toch? Ja. En toen was het ook critical in de tijd van Tigri. Daar heb ik ook mogen dienen. Als je Tigri was een strafpost, rijk dat je met vrienden en een vliegtuig draagt. Oh. En vele mensen denken van dat Tigri, de grens, de afstand is van hier naar Meerzorg. Nee hoor, het is net een kriekje. En als het water laag is, kun je gewoon overlopen. Dus die Ghanese militairen kwamen daar, waren naar vliegveld. We hebben samen met ze gevoetbal, ze hielden van ons sardine en we kregen blakkatie van ze. Ja, zo. Fantastisch. Meneer Lecton en mevrouw Jozefzoon, een laatste vraag op het fundament van dit historisch gebouw. Althans, het is nu een, hoe noemen ze dat, aan het restaureren. Nacho speelt vanavond. Ik begin eerst bij de directeur. Begin bij Lecton. Wat verwacht u van de wedstrijd vanavond, meneer Lecton? Oké. Ik ben niet anders geconstrueerd dan Nasje Owini toch? Nasje Owini zonder meer. Het is, ik want 2-1. Ik verwacht ik toen ze voeren. Van 2-1, maar Nasje Owini. Oké. Ja. Ah, bon? Ja, want Nasje Owini? maar Isap Sanning, zij deed met de Nasje Owini. Omdat mina Sarnamang en was Sarnati. En soort toen maar etak in China wou hoor. Soort voor etak in Kooi en Tingi. Begrijpt u? Dus objection overruled Nasje Owini. Je bent heel voorzichtig. Directeur, wat zegt u? 3-1. 3-1? Ja. Resoluut? Ja, 3-1. Oké. Standaard. Ik kom u opzoeken, ook wat de stand ook mag zijn. U kunt komen zoeken op OW. Op OW. Ik zal daar zijn. Ik ga u bedanken. Misschien gaan we feesten als u komt. Ja, dat ik loop alvast met... Dat was het niet te ver van elkaar. Ja, dat ik loop dus met 2 feestelijkheden als ik kom. Oh, wel, als u gevuld komt, zal het goed zijn. Oh, winnen. Suriname gaat winnen. Als u gevuld komt, zou het goed zijn, want we zijn een arme ministerie nog. Ja. Nou, toch wel rokken, hè? Ja. En in eigen beheer. Ja, dat Deze minister wil alles in eigen beheer doen. En daarom heeft hij me 100% achter zich. Tot de directeur ook. Ze hebben al mijn krachten over ze gebruiken. Alleen het feit dat ze begrepen hebben dat we weinig geldmiddelen hebben. Dus alles, ik ga niet zeggen proberen, alles doen we in eigen beheer. Ik ga jou een hand geven. Als dank
dat u ons hebt ontvangen en ons hebt willen spreken en rondleiden. Dank u vriendelijk en heel veel succes met uw werk. Ik ga ons zeker nodig. Mooi zo. Ja. Directeur, uw collega werkarm is heel positief over u. Maar ik zie dat jullie ook een heel goed team vormen met elkaar. Ik ga u bedanken. Ja, hè? Ja. Bedankt voor de gelegenheid namens kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal. En zoals afgesproken kom ik na afloop van de wedstrijd naar 3-1. 3-1. Nacho en Agden 3-1. Dank u wel. Dank u wel. Ja, meneer Lekton, helpt u daar even. Kijkers, u hoort het hier in Devil. In een gangetje. In een oud gebouw. Waar aan restauratie toe was. Staan we. Heilige grond, zou je haast zeggen. U heeft meneer Lekton gehoord, oud-militair. Hoe streng het hier wel niet was. De verhalen, die zijn er genoeg over deze historische plek, dit historisch gebouw. Devil. Hier wil je niet dood gevonden worden. Met dank aan mijn cameraman Raoul Shepard en de techniek in Amsterdam zeg ik voor nu even dank u wel. We gaan richting het kabinet om daar met mevrouw Melkers te praten. Tot zo. Kijkers, uit de Devil zijn we hier. Uit de Devil zijn we hier in de hemel. We zijn bij het kabinet van de president, al waren we de woordvoerder van de president tegengekomen. De jonge ambitieuze Roberto Lindveld. We willen niet veel van hem weten, maar vandaag willen we wel weten wat hij vindt, wat hij denkt, wat hij voelt, wat hij wilt, wat hij hoopt van de wedstrijd Nacho. Tegen Bolivia. Tegen wie dan ook. Tegen Bolivia. Ja, wat een belangrijke wedstrijd. Ja. Ik denk dat heel Suriname natuurlijk in een bepaalde spanning is. En die spanning heeft te maken met dat we er naar uitkijken om deze droom werkelijkheid te maken. En van deze plaats uit wil ik zeggen dat alle Surinamers, zoals ze zich ook mogen bevinden, achter deze jongens moeten staan. Als het nou in gebeden is, in welke vorm dan ook, empower them boy. Omdat, dit gaat ook weer maken dat Suriname wederom, natuurlijk in dit geval op sportgebied, op de wereldkaart geplaatst wordt. We zijn al door Nacho deels, de wereld heeft ons gezien. Ja. Nu moeten we deze ticket binnenhalen en dan nog tegen Irak. Ja. Makobigi haalde hem af Bolivia in. Ja. Ik geef ze een 3-1. Een 3-1? 3 voor Nacho, 1 voor Bolivia. Wauw. En ik ben er 100% zeker van met Tenkate in de lead. Oh ja. Dat de boy voor NAC denkt. Oké, ja, zeker. Al het gras voor de voeten weggemaaid. Waarom zeg je dat? Geen vragen meer. Nou, ik denk dat we te veel moeten praten. Ik denk dat we vanavond 7 uur Surinaamse tijd. Ik denk, het wordt ook op het NAS uitgezonden, als ik me niet vergis. Ja, internationaal. Ja. Dus dat wordt kijken geblazen. Dus ik denk dat de boy of 4, alle de vibe, de krachten waar ze ook mogen zijn van alle Surinamangs, waar ook ter wereld was. En Malai, in een heel groot tapu. Ja. Iedereen moet die jongens poweren. Oké. Om voor Sa'a Horde DC. Zeker. Grand Tangi Mas. Ja, graag gedaan. Dankjewel. Yes. En all the best. Ai, you too. U heeft het gehoord, dames en heren, kijkers en luisteraars. Roberto Lindveld, de woordvoerder van de president van Suriname, zegt het. We moeten allemaal als één man achter Nacho gaan staan en dat gaan we ook doen. Op naar de top met Nacho. Een van de districtscommissarissen in Suriname waar je graag mee praat, is Nerkus. Een jongeman met visie. Een man die, als hij de gelegenheid daartoe zou hebben gekregen, en met de gelegenheid bedoel ik meer tijd, heeft hij gedemonstreerd veel te willen doen met het district waar hij de scepter over zwaaide. We hebben hem hier voor ons, naast mij. Maar we gaan niet over dat soort rare dingen met hem praten vandaag. Wel willen we van hem weten wat hij denkt van Nacho vanavond. Ik hoop, kijk, een heleboel mensen hebben bedenkingen enzovoorts. Ik ook, maar uiteindelijk gaat het over de naam van het land. We praten over Suriname. Zo? En ja, die jongens die spelen, die hebben ooit eens vanuit eerste graad, tweede graad, derde graad zijn ze een link naar Suriname. Dus, en zo,
ze gaan spelen. Ik hoop, toch? En ik verwacht, toch? Ik hoop en ik verwacht, toch? Dat ze hun uiterste best gaan doen. En dat ze ervoor zorgen dat ze alvast deze eerste, wat ze hebben er 2, deze eerste overgaan. Toch? En dat ze dan Bolivia gaan ze spelen, toch? Ja. Toch? Dat ze dat kunnen halen over Bolivia. Toch? Omdat Bolivianen zijn aanvallen, maar zijn verdediging is een beetje zwak. Oké, dan moet het daar gebeuren, ja. Ja, toch? Ja, en, onze aanval moet dus dusdanig zijn dat de verdediging geen antwoord heeft. Juist. Oké, hoeveel wordt het, denk u? Ik kan daarover niet. Ik hoop een 2-1. Een 1-0, een 2-1. Toch? Ik ga niet voor veel, maar ik ga voor winst. Voor winst, Weet je toch? oké. Dus al is het 1 verschil, is een winst. Niet het veel is goed, Maar het goede is veel. Meneer Derkis, dank u wel. Graag gedaan. Ik ga één vraagje afwijken. Hoe vindt u dat uw land het doet tot nu toe? Het kan altijd beter. Het kan altijd beter. Uw diplomatisch antwoord. Het kan altijd beter. Toch? Dat we als land zijn we in een bepaald traject. Toch? Wereldwijd zijn er ook bepaalde invloeden van overal en nergens die komen. Vooral nu ook met die hele oorlog in Irak. Toch? Dan heb je bepaalde invloeden. Kijk bijvoorbeeld dat je dan plotseling die brandstof krijgt. En heeft het dan ook zo'n weerslag. Hou rekening producten die binnen moeten komen. Toch? Alle schepen enzovoorts die... Met de verhoging van de brandstof heb je dan ook dat transport duurder wordt, ook bij vliegtuigen, alles. Dus het heeft zijn weerslag. Waardoor het traject dat je hebt uitgezet, toch, dat nu aanpassing gaat moeten genieten. Ja. Toch, behalve de verlichting, de verbetering, de groei. Toch, en de kwaliteit van het leven te verbeteren en de groei van het land te bevorderen. Dus het is eigenlijk is het, je zou kunnen zeggen, een samenloop van omstandigheden. Andere mensen zeggen het is een gelukkige samenloop van omstandigheden. Anderen zeggen het is een nadelige samenloop van omstandigheden. Maar het is een situatie waarbij wij als Surinamers toch, eigenlijk ook uit kunnen leren om een beetje meer naast elkaar te staan. Toch, en een beetje meer ondersteunend naar elkaar toe te zijn. Toch, eigenlijk het land waartoe wij veroordeeld zijn door geboorte. Ja. Toch? Ja, Toch? ja. Te helpen ontwikkelen. Toch? Het gaat niet over 1 dag ijs gaan. Toch? Maar als iedereen vanuit zijn gedeelte, vanuit zijn kant een eerste stap zet, hebben we gezamenlijk een aantal stappen gezet. Ik wil u bedanken. Dank u wel. Dank u wel. Graag Heel gedaan. veel succes Ja. en vanavond heel veel plezier. Ja, ook aan u. Dank u. En ik hoop dat u als vertegenwoordiger van de diaspora ook... Ja. ook Ja. wat waarschijnlijk ik combate België, maar ik wat combative mile aber leta para. Leta para. Leta para. Is jouw para, maar Ah, hebi. oké. Hey, laten we Ja. hopen Ja. en de jongens succes toewensen. Ja, En absoluut. Gira Krakti, dat we Jiwa Warang, toch? En daar we zijn naar Boyev para go gide. Jere daarbij. Daarna missie. Daarna missie. Dank u wel. Dank u wel. Oké, de lobby. Al dus deze Nergus, en u hoort het, hoopvol gestemd. Maar hij zegt ook, laten we de schouders bij elkaar blijven zetten. Laten we de koppen bij elkaar blijven zetten en houden. Zodat we van dit land maken paradijs, welke we allemaal overdromen, welke we allemaal van dit land willen hebben. We wachten op de volgende persoon. Dames en heren, kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal. Hier sta ik dan tegenover een van de zwetende mannen. Ik bedoel daarmee hardwerkende mannen in het kabinet. In de regering bedoel ik te zeggen. Maar in de regering Simons Rusland. Gisteravond heeft hij fantastisch opgetreden op de nationale televisie. Als ze het goed doen moeten ze zeggen. Als ze het slecht doen moeten ze het ook zeggen. En deze minister vooralsnog doet het hartstikke goed. Maar we gaan hem geen moeilijke dingen vragen over beleid en dergelijke. Hij is ready om daar antwoord op te geven. Maar we willen wel weten van hem wat hij verwacht van Nacho
vanavond? Bribi na krakti. Bribi na krakti. We kraka yu baka. Wins wan pepere. Nak den jono. Wie is Wan Pepper? Wins wan pepere. Nak den vieren. Oké, dank u wel, meneer you. Latveld. Dank u wel. Thank you. En het andere interview volgt nog. Ik ben altijd ready. Dank u vriendelijk. Ik ben ready. Dank u vriendelijk. Kijkers, en hier hebben we dan meneer Dikan. Ook aan het roer gestaan van Suriname. Nog steeds eigenlijk. Maar het is een man die altijd opereert in stilte, op de achtergrond. En ook van hem willen we weten wat hij vindt. De minister heeft net gezegd, Bribi na krakti en wins wan pepre nak de jono. Wan pepre, dat betekent 1-0? Ja, dat betekent 1-0, ja. Oké. In voetbaltermen. In voetbaltermen. Wat verwacht u van de wedstrijd? Dat we zeker gaan winnen. Ik denk dat we toch wel een moeilijke wedstrijd zal worden. In die zin dat je daar speelt toch tegen de jongens uit Zuid-Amerika. Fysiek sterk. Ook wat betreft balbehendigheid en zo. Dat is Zuid-Amerikaans voetbal. Ja. Maar toch, wat betreft spelpatronen en concepten, snelheid, denk ik nog dat we boven hun staan. U praat bijna als een coach. Hebt u gevoetbald? Ja, ik heb goed gevoetbald. Ah, dat hoor je duidelijk, meneer Dikan. Hoeveel zal het worden? Wanneer bent u tevreden? Met de overwinning. Oké. Het hoeft voor mijn part niet mooi te zijn, hoor, zolang het maar Ik wil meer zien. Ik wil meer zien. En we moeten ook aan ze denken dat ze ook misschien een tegendoelpunt gaan maken. Want dat moet hun leven redden thuis. Hè? Het zijn sporters. Ja, we moeten ook rekening daarmee houden. De man naar Libisma toe. ben je sociaal mens. Ja, we denken ook daaraan. Dat is een 3-1 voor mij is goed. Oké. Dus wat ik wil zeggen aan de supporters van Suriname, dat hier de one kan de man finap tegen doelpunt. Dus die is naar achtergrond van tegen doelpunt. Uno last bribi, want bribi na krakti. Soso lobby, grand tangi. Ja, je hoort het, net als de minister zegt, de ex-minister ook, Bribi na krakti. En Jide wan Chisani, de minister zegt, we nak de wan pepre. De minister vindt dat 1-0 voldoende is. En de ex-minister zegt dat we meer dan... Met Sena Parakractigo. De DC zegt dat vergeet voor Sena Parakractigo. Met Sena Parakractigo. En dat we nak den 3-1 volgens meneer Dikan. We zijn zo bij u terug. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid
en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xylacare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com for the generation.